Mirjam van S. woont in Nieuw-Middelburg. Haar woning wordt gerenoveerd en daarom moet ze verhuizen. Ze krijgt daarbij hulp van een groep vrijwilligers. Die groep begon maandag aan haar eerste klus. Ben je blij met de hulp van deze vrijwilligers? Ik ben heel erg blij met deze hulp. Ja, dat vind ik echt super dat ze dit willen doen. Ja. Zag je er eerst niet tegenop? Ja, het zijn toch vreemde mensen, om zo maar te zeggen, die in je huis komen om die spullen... Ja, dat vind ik nog niet eens zo'n probleem, hoor. Ik vind het meer een probleem om hulp te vragen. Dat vind ik altijd wat lastiger. Je doet liever alles zelf? Ja, ik ben van het zelf doen. Ja, maar ik zie wel in dat dat eigenlijk niet kon. Dus dat is wel heel erg fijn. André Laurier, je bent een van de vrijwilligers die je meehelpt vandaag met de verhuizing. Nu woon je zelf niet in Nieuw-Middelburg. Waarom ben je dan toch hier te vinden? Ik ben in deze wijk en zelfs in deze straat opgegroeid. En ik voel me altijd nog heel erg verbonden met Nieuw-Middelburg. Dus ik heb niet geaarzeld om me op te geven om hier te helpen. Vind je het ook leuk om te doen, verhuizen? Ik vind het bij een ander heel leuk om te doen. Bij mezelf wat minder. Maar dat is ook al een aantal keer gebeurd in ieder geval. Dus we helpen nu mensen die gewoon gebrek aan hulp hebben. Zo'n verhuizing dat vergt wat voorbereiding. Ben je er ook bij betrokken? Wij gaan met twee man gesprekken voeren met een checklist. Welke hulp hebt u nodig? Sommigen alleen schilderen en behangen, anderen een hele verhuizing. En dat wordt dan besproken met Saskia, de projectleidster. En dan gaan we kijken wie wat kan doen. Taken worden verdeeld.